Tip 1. Masker van yoghurt, komkommer en petersilie. Doe 2 eetlepels biologische yoghurt, petersilieblaadjes en een halve komkommer in een blender. Mix het en laat het daarna trekken totdat het een homogene pasta is geworden. Breng het dan op je gezicht en laat het gedurende 15 minuten intrekken. Spoel af met warm water. Tip 2. Stomen. Verwarm water in een kom. Laat de stoom opstijgen en houd je gezicht boven de kom. Houd wel afstand, zodat je je gezicht niet aan de hete stoom verbrandt, maar zorg dat de stoom je gezicht wel goed raakt. Blijf zo enkele minuten zitten. Als je je weer opricht, druk dan op de gebieden van je gezicht waar de meeters zich bevinden. Door de warmte worden de poriën wijder en zullen ze zich openen, waardoor je ze kunt reinigen. Je kunt wattebolletjes gebruiken, zodat er geen sporen op je huid zichtbaar zijn. Tip 3. Masker van geurloze gelatine en melk. Giet een eetlepel melk en een eetlepel geurloze gelatine in een kom. Mix het totdat het een pasta wordt en verwarm het dan voor ongeveer 10 seconden. Breng het dan op de plaatsen waar de meeters zich bevinden. Laat het 10 minuten rusten en verwijder het dan met je handen. Het masker is dan een gel geworden. Tip 4. Citroenmasker. Meng een beetje citroensap, amandelolie en glycerine. Breng dit iedere avond aan op je gezicht nadat je je make-up hebt verwijderd. Spoel het af met warm water. Tip 5. Exfoliant van honing en kaneel. Meng 4 theelepels honing met kaneel in poedervorm totdat er een pasta ontstaat. Breng het 's avonds aan op de plaatsen waar de meeters zich vooral bevinden. Laat het gedurende de nacht intrekken en spoel het 's ochtends af met water. Blijf dit herhalen gedurende 2 weken. Tip 6. Havermoutzaken. Maal een kop, 250 ml, havermout tot een poeder. Voeg een halve kop, 125 ml, warm water toe en roer totdat er een homogeen mengsel ontstaat. Breng het dan op je gezicht en laat dit zitten totdat het helemaal uitgedroogd is. Spoel af met warm water en droog je gezicht met een schone handdoek. Tip 7. Appelmasker. Snijd een rode appel door midden, verwijder het klophuis, maar laat de schil zitten. Snijd een helft van de appel in stukjes en doe deze in een blender, samen met een eetlepel citroensap. Breng het dan op je gezicht en laat het 10 minuten zitten. Spoel af met warm water.